Ja, William, goedemorgen. Ben benieuwd wat het gaat worden. Ja, weer lekker warm. Of ja, op sommige plekken toch weer heet. Want vooral in het oosten en zuidoosten loopt de temperatuur weer op naar waarden rond of nou boven 30 graden. Wel grote verschillen vandaag, want in het westen van het land daar is het toch minder warm. Maar zeker niet koud. We hebben te maken in het westen nu op dit moment nog met een paar mistbanken. Maar die zullen in de loop van de ochtend gaan oplossen. We starten al met hoge temperaturen, dus het kwik loopt al heel snel op. En dan hebben we nog te maken met een paar buitjes. Vooral in de noordwestkust kunnen ze daar last van hebben. Dus in het noordwesten vandaag kans op een bui. Misschien zelfs met onweer. Rest van het land gewoon droog weer. Zonnige periode. Temperaturen die oplopen naar waarde rond 28 graden in het binnenland. En misschien wel 33 in het zuiden van Limburg. En aan de kust dus met die westenwind een 23 graden. En dan de rest van Europa, voor de vakantiegangers die daar nog zitten. Over het algemeen goed weer, want we hebben eigenlijk profijt van een hoog drukgebied boven Oost-Europa. Zorgt in grote delen eigenlijk voor zonnig zomerweer met maar weinig buien. Een enkel buitje in Griekenland en in Turkije, maar dat zijn lokale warmte-onweersbuitjes. Daarbuitenom is het gewoon prachtig zonnig zomerweer. De meeste buien verwacht ik voor vandaag in Scandinavië, Noorwegen en Zweden. Daar gaat plaatselijk heel veel regen vallen. En daar is ook de meeste verkoeling te vinden. Voor de rest een hittegolf nog steeds in het westen van Europa met temperaturen ruim boven de 30 graden. Ja, in ons eigen land gaat de temperatuur de komende dagen langzamerhand wat verder achteruit. We hebben dit weekend nog wat te maken met zomerse waarden. 25 tot 28 graden en lokaal nog in het zuidoosten die dertigers. Daarbij wel een toenemende kans op buien dit weekend, soms met onweer. Maar na het weekend, dan treedt even tijdelijk wat verkoeling op. Maar in de nieuwe week keert het zomer weer gewoon weer terug.